Like challenge. Like de video alleen als jij kan lezen welk woord hier staat. En laat het woord dan in de comments achter. Speeltuinen. Ze zijn leuk, meestal. Maar wat is dit? Wie lijkt dit een goed plan? Ik bedoel, het is een mooie glijbaan, alleen een iets minder mooie grond. Maar wie komt er op het idee om daar een glijbaan neer te zetten? Waarschijnlijk iemand die eerst van zo'n glijbaan is afgegaan, op zijn hoofd is gevallen en toen met het idee kwam. Dit is niet slim. En over niet slim gesproken, is dit nou een glijbaan of een klimrek? Sommige dingen moet je gewoon niet samenvoegen. Het einde van de glijbaan ziet er goed uit, maar het begin gaat waarschijnlijk heel hobbelig zijn. Bilpijn. Oh my gosh. Stel voor, je vindt iemand echt niet aardig. En je wil eigenlijk gewoon zeggen van, hey, gooi jezelf weg. Dan wijs je gewoon naar deze glijbaan en dan zeg je, ga daar eens vanaf. Dit is toch zo erg. Ik krijg het idee dat ze die glijbaan eigenlijk wouden weggooien, maar dat die niet in die soort van container paste en dat ze hem er daarom maar voor hebben gezet. Maar heel tactisch is het niet. Oh ja, dat is leuk. Schommelijk. Poenk. Schommelijk. Pjunk. Moet ik nog iets anders zeggen? Pjunk. Vind ik een leuk woord. Pjunk. Dit is niet slim. Tenzij je heel erg veel van muren houdt en er letterlijk op af wil rennen en... Oh, wauw. Dit is geen eens een glijbaan. Dit is een valbaan. Dit ding is zo stijl. Zelfs de kapper zou er trots op zijn. Snap je hem? Steltang. Haar. Stel. Oké, niet slecht. Maar is dit dan een foutje van iemand? Is dit gefotoshopt? Is dit in een ander universum? Ja, sorry. Ik kan me gewoon niet voorstellen dat dit echt is. Oh my gosh. Er zijn twee manieren om iets af te zetten. Manier 1. Je zet een aantal bordjes neer. Een aantal waarschuwingen. Je stelt mensen op de hoogte. Zodat niemand zich bezeert. Optie 2. Boeien. Ja, ik noem de optie letterlijk boeien. Want je plakt gewoon een plank tegen de glijbaan. Stel voor iemand loopt nu gewoon die glijbaan op zonder de voorkant te checken. Die glijdt naar beneden en zit vast. En ja, glijbanen zijn leuk, maar niet zo leuk dat je erin wil wonen, denk ik. Oh, wat? Oké, dit is nep. Dit kan niet echt zijn. Niemand gaat op het idee komen om een glijbaan te maken die wat? 15 meter hoog is? Met gewoon een laddetje waar mensen af kunnen vallen? Het ziet er wel cool uit. Nee, Job. Het is niet cool. Het is gevaarlijk. En een beetje cool. Oh, wauw. Oké, er kunnen hier twee dingen aan de hand zijn. 1. Dit is een draaimolen voor de smurven. 2. Iemand had geen idee wat hij aan het doen was toen hij dit hier heeft neergezet. Ik vrees dat het tweede juist is. Even serieus, hoe dan? Dan ga je zeg maar zitten en dan moet je een soort van lingo doen of zo. Helemaal naar achter gaan. Nee, dat kan niet eens. De enige die hierop kunnen zitten en zichzelf niet bezeren zijn A4 papiertjes. Wow, wat is dit? Oké, dit ziet er een soort van gaaf uit. Ik weet niet per se waarom dit slecht is. Ja, volgens mij heeft het met die glijbaan te maken. Ik denk dat je zoveel snelheid opbouwt als je van zo hoog naar beneden gaat. En als ik naar de onderkant van die glijbaan kijk, zie ik ook niet echt een zachte ondergrond. Deze video is niet geschikt voor billen. Wow, wat is dit? Ben je serieus? Kijk, glijbanen zijn leuk, zolang ze veilig zijn. Dus als je er dan afglijdt en je gaat iets te veel naar links of naar rechts, dat je niet kapoenk. Maar in ieder geval, deze glijbaan die houdt zich niet aan die regel. Je moet hier dus gewoon heel goed kunnen sturen met je lichaam. Anders lig je er gewoon vanaf. Oh my gosh. Oké, aan de ene kant. Dit was wel handig geweest bij die glijbaan die we eerder zagen. Die was afgezet. Dan had je namelijk een soort van exit. Maar hier hebben we dus een glijbaan waar gewoon letterlijk een gat in zit. Dus je moet je voorstellen, je glijdt naar beneden en je valt. Kun je het je voorstellen? Waarschijnlijk wel. Het is vrij logisch. En als dat nog niet erg genoeg is, is het ook nog eens nat eronder. Dus je hebt en een zere bil en een natte bil. Nu weet ik niet wat erger is, maar allebei, dat is sowieso vreselijk. Oh, wauw. Oké, weer kunnen er twee dingen aan de hand zijn. Nummer 1. Het was aan het regenen en deze glijbaan was zijn paraplu vergeten, dus hij is onder een afdakje gaan staan. 2. Iemand heeft geen idee wat hij doet. En helaas, ik vrees dat weer dat tweede juist is. Deze glijbaan staat op een manier dat je gaat botsen. Ik ben geen briljant persoon, maar dat is mijn observatie. Neem maar even serieus. En er zit ook zo'n heel sneaky raampje bij, alsof iemand dat er gewoon heeft neergezet, die dan de hele dag zo door dat raampje gluurt om te kijken wie gaat botsen. Oh, wauw. Dit is ook weer super tactisch. Kijk, het ding is, als je een attractie, want dat is eigenlijk wat een glijbaan is, wil afzetten, zorg er dan voor dat je het op een manier doet dat mensen het zien. Ik kan me gewoon voorstellen dat als iemand dit ziet, glijbaan! Glijbaan, glijbaan! Letterlijk. Oh, wauw. Wat is dit? Het lijkt gewoon alsof dit niet door een mens is gedaan, maar alsof deze glijbaan gewoon... Alsof die eerst gewoon mooi met de golven meeging van de reling, en dat hij op een dag dacht, weet je wat, ik wil maar geen glijbaan zijn, ik ben er klaar mee. En dat hij gewoon zo ging liggen. Vindt het zielig plaatje. Ben ik de enige? Oh, wauw. Oké, wacht even. Wat klopt hier niet? Ik kan beter vragen, wat klopt hier wel? Om mee te beginnen, volgens mij zit er geen reling aan de zijkanten van de glijbaan. Dus dit is weer een voorbeeld van mensen die geen Spider-Man zijn, gaan een Spider-Man move maken. Ze gaan letterlijk gewoon door de lucht vallen. En daarbij, I don't know. Ik weet niet hoe ver die glijbaan doorgaat, maar ik zie daar wel water. Dus misschien ga je ook nog gedoucht zijn. Over nat gesproken. Ben je echt serieus? Oké, wacht even. Misschien heeft dit niet zoveel met de speeltuin zelf te maken. Het kan natuurlijk ook zijn dat deze speeltuin er al stond. Deze glijbaan dan in ieder geval. En dat er daarna iets met de riolering was, waardoor ze een gat moesten graven. Je snapt het. Alleen, ja, het komt allemaal niet heel goed uit, zeg maar. Wauw.
Dit is zowaar de veiligste glijbaan in deze video tot nu toe. Ik weet alleen niet echt of ik het een glijbaan kan noemen. Ik denk zelfs dat voor mieren dit niet interessant is. Ik bedoel, het is eigenlijk meer een loopbaan. Je kunt er niet eens van afglijden. Je gaat zitten en je bent al beneden. En waar staat dit? Het lijkt ook echt alsof dit gewoon random ergens is neergeploft. Oh, snap. Oké. Dit is een hinkelbaan. Alleen letterlijk een hinkelbaan. Als je hier namelijk vanaf gaat, kun je erna alleen nog maar hinkelen. Ik bedoel, kijk dan. Er zit gewoon een gat in. Oké, op zich, je kunt zeggen, ja, maar Job, luister. Dat zie je toch gewoon. Je hebt gelijk. Maar er zijn mensen, misschien zoals ik, die het dan alsnog een soort van gaan proberen als een uitdaging. Wat je natuurlijk niet moet doen. Maar dat is nou juist waarom dit moet gefixt worden, oké? Over dingen die gefixt moeten worden gesproken. Hoe dan? Je hebt een glijbaan en die komt precies uit... daar. Op een plek waar gewoon een gat in de grond zit. Misschien is het een geheime bunker. Dat zou kunnen. Maar waarschijnlijk niet. Ik vraag me dan ook echt af wat het verhaal hierachter is. Ik bedoel, ik kan me zo voorstellen dat er soms iets opengebroken of gemaakt moet worden. Van de vloer of zo. Maar je gaat dan toch een glijbaan wel even afzetten die er regelrecht op uitkomt. Oh, wauw. Ah, ik voel gewoon de bilpijn als ik hier naar kijk. Ik bedoel, ik weet niet of dit echt een glijbaan moet voorstellen. Volgens mij is dit meer een klimopje naar boven om in het speeltoestel te komen. Maar alsnog, mensen gaan dit gebruiken als glijbaan en ze gaan bilpijn hebben. Oké, dit is eigenlijk geen speeltuin, maar dit is heel onhandig. Een basketbal is vrij hard en rond en je gooit ermee. En het is natuurlijk de bedoeling om hem door het net te gooien. Maar ik kan me zo voorstellen dat je soms mis gaat gooien. Misschien net iets erboven, bam, raam kapot. Ja, is wel een beetje je eigen schuld. Oké, wat hebben we hier? De linker glijbaan ziet er oké uit. De oranje, dan hebben we de groene. Oké. Oeh, die rechter. Oké, dus de rechter glijbaan. Ik weet niet of ik het juist zie, maar volgens mij ga je keihard tegen de rand van het zwembad aankomen. Maar even serieus, nogmaals. Voordat je een glijbaan van die hoogte en omvang daar hebt staan, gaan er zoveel stappen aan vooraf. Waarschijnlijk moet er allemaal materiaal komen. Dan moeten mensen komen die in elkaar zetten. Is er dan niemand die zei... Hé jongens, volgens mij kan dat niet, hè? Ik weet het niet. Oké, luister. Ik hou van mensen die improviseren. Beetje creativiteit. Maar ik weet niet of het handig is om tuinstoeltjes te gebruiken als schommel. Dit ziet er op zoveel manieren niet veilig uit. Ik bedoel, waarom leg ik het uit? Kijk naar deze foto en je snapt het. Weet je wat? Het is tijd voor Roblox. Oh nee, we zijn gigantisch. Dit is een modus in Colorblock, waarbij je echt 3 of 5 keer zo groot bent als normaal. En dat kan handig zijn. Iemand viel, dus niet altijd. Maar ik snap deze modus niet helemaal. Ik bedoel, iedereen is mega groot, maar wat verandert er dan eigenlijk aan het spel? Oh, er vielen weer 2 mensen. Oh nee, er is hier iemand in de lucht aan het glitchen. Dus dit meisje gaat waarschijnlijk hoe dan ook niet vallen, omdat ze een soort van vasthangt in de lucht. En ik heb het vaak genoeg meegemaakt, dat je dan dus niet meer kunt winnen. Tenminste, oh nee, laat maar, ze is verdwenen. Oké, nou, doei. Ik zei ook letterlijk doei toen bijna alle andere spelers vielen. Oké, we moeten oranje hebben. Stel voor, jij zou de superkracht kunnen hebben om super groot of super klein te worden. Welk van de 2 zou je dan het liefste willen en waarom? Ik zou denk ik gaan voor echt mega mega klein. Dat je gewoon echt overal gewoon kunt binnensluipen omdat je onder een deurkier doorpast en zo. Uh-oh, is dit paars? Nee, of nou? Nee! Kijk, nu had ik mega klein moeten zijn, dan had ik kunnen vals spelen. Sai is aan het dansen. Nou, ik kan ook dansen. Abonneer voor meer en adios.